klaar. En, hebben ze het kunnen lijmen? Ah, fijn. Laat je het even aan Nina weten. Ik moet op een recept wachten, dus je kunt wel gaan. Nee, er moet iemand bij je blijven. Je hebt Nina al weggejaagd. Nina zat te zeiken. Nee, Nina is bezorgd. Ik ook. Is zo misgaan, dat gaat je niet in de koude kleren zitten. Lekker over me zitten roddelen samen? Je bent midden op de dag dronken onderuit gegaan in box. Je hebt een gat in je hoofd. Ze hebben het een en ander uitgelegd, ja. Maar doe je altijd zo tegen mensen die je willen helpen? Nina krijgt er waarschijnlijk een kick van. Ze vindt het onbegrijpelijk dat ik het heb aangelegd met zo'n oude zak als Anton. Dat ik met hem en zijn schattige Lindaatje in één huis ben gaan wonen. Dat ik zo stom was om zwanger te worden. Dat ik zo gestrest was dat ik een miskraam heb gekregen. Dat ik midden op de dag ben gaan suipen. En Anton ben gaan uitschelden en... Nina, die snapt het niet, denk je? Nee. Ik ben alleen maar een bloedpropje kwijtgeraakt, hè? Alleen maar een bloedpropje? Ja, zo groot als een walnoot. Met wat celletjes erin, wat een kindje had kunnen worden. Van mij. Verdomme. Hey. Hey. Was met Shanti? Geen idee. Ze had geen behoefte aan mijn hulp. Waar is Max? Slaapt. Daan had een oppas geregeld voor Louise. En die past nu ook even op Max. Zodat ik een uurtje kantoor in kan doen. Maar ze had geen behoefte aan jouw hulp. Ze kon amper op de benen staan. Ze schold me uit. En toen ben ik weggegaan. Je hebt haar alleen gelaten. Ze is bij Rick. Ze moest gehecht worden. Ik laat me niet afpekken. Zullen we anders gezellig gaan zwemmen met Max vanmiddag? Wanneer kan je weg? Uurtje. Oh, oké. Mooi. Gezellig. Zin in? Nina. Is er iets? Nee. Nee. Wat zou er moeten zijn?